The Inter-American Development Bank Group works to improve lives in Latin America and the Caribbean. We strive to achieve this by means of providing the funding to implement a wide range of projects. These include, but are not limited to, energy, education, and small business enterprises in both urban and rural areas. The proposed program is the second phase of a multi-phase operation. The first phase focused on developing the curriculum of primary education for students from grade 3 to 6, also improving access to preschools and primary education in the interior. This second phase will continue to develop curriculum for grade 7 and 8, improve access to better schools and teachers in the interior, and also building capacity for the Ministry of Education, Science and Culture. Het is noodzakelijk om het curriculum van een update te voorzien, omdat we als land ervoor moeten zorg dragen dat onze leerlingen moeten kunnen aansluiten op de regio, maar ook internationaal. En het is belangrijk vanwege het feit dat het onderwijs dynamisch is. Vanwege de dynamiek van ons onderwijs moeten we ervoor zorg dragen dat de vernieuwingen die van dag tot dag verschillen, wat vandaag nieuw is morgen oud, moeten wij ervoor zorg dragen als ministerie dat onze kinderen in elk geval van competenties en vaardigheden worden voorzien die aansluiten op wat de wereld van ons vraagt tegenwoordig. We zijn dus nu in de fase waarbij we teruggaan naar het kleuteronderwijs, eigenlijk die onderbouw, om te kijken wat zit er daar nog mis, om de gaps daar aan te vullen, de hiaten die leerkrachten ervaren, om vervolgens door te gaan met die onderbouw. En we moeten zeggen, er zijn nogal wat knelpunten, er zijn nogal wat problemen die de leerkrachten in het veld ervaren. We hebben veel drop-outs, we hebben veel kinderen die blijven zitten. We hebben heel veel kinderen die de Nederlandse taal niet machtig zijn. En we hebben een heleboel kinderen die rekenen niet begrijpen. Nou, dat komt van twee kanten dus. Het kan zijn dat het curriculum helemaal niet goed is, maar het kan ook zijn dat de leerkrachten niet voldoende getraind zijn in het gebruiken van nieuwe methodes. Het kan ook zijn dat Nederlands een rol speelt. Dus die dingen hebben we uitgezocht. Omdat we van tevoren de vraag hebben gesteld, wat is nou aan de hand? En dan blijkt dat al deze dingen aan de orde zijn. We moeten vooral meer gaan werken aan praktisch onderwijs. We moeten ons richten op de 21ste eeuwse vaardigheden. Kinderen moeten creatiever, we moeten dat stukje creativiteit nog meer gaan ontwikkelen bij onze leerlingen. Het blijkt dus dat je verschillende soorten niveaus moet hebben in één klas om de kinderen tegemoet te komen. En dat is wat we aan het doen zijn. We proberen het curriculum zodanig aan te passen dat elk kind erbij gebaat is. Dus wat we proberen te doen is een beetje aan te passen aan elk kind. Verder zien we ook in het kleuteronderwijs, daar zijn de kinderen nog, daar zijn ze spelenderwijs bezig. Op een speelse manier worden vaardigheden, skills, kennis bijgebracht. Maar dan heb je plotseling in de eerste klas dat het echt meer theorie wordt. Het spelen komt een beetje te vervallen. En ook het technisch gedeelte, die voorbereiding op het technisch onderwijs voor kinderen die dus eigenlijk, wanneer ze de toets hebben gemaakt en die overstap, er zijn kinderen die dus naar de technische school moeten. Bij die overstap dan is er een gap. Dus ook het bezig zijn met die handen, het technisch gedeelte, dat moeten we dus ook meer gaan verwerken vanaf de eerste klas. We noemen dat nu leerjaar 3 naar de 6e klas, leerjaar 8. Verder moeten we bij het ontwikkelen van het curriculum, het reviseren van ons curriculum, sowieso ook rekening houden met die multiculturele samenleving waarin we leven. We hebben gezien, je kunt niet één manier voor alle, je mag niet verwachten dat alle leerlingen op dezelfde manier leren. We hebben ook verschillen, we hebben 26 moedertalen. We moeten daarmee rekening houden. Die meertaligheid, daar moeten we ook gaan inspelen. Dat vraagt ook wel, is een immense job. We hebben daarom ook die input van die verschillende gemeenschappen in de districten nodig. Dus we gaan sowieso aandacht besteden aan die meertaligheid, de verschillende leefomstandigheden, de culturen van de leerlingen. Dat stukje moet dus ook worden meegenomen bij dit revisiewerk van ons curriculum. Hoeveel kinderen hebben die
zich dingen afvragen en geen dingen uit het hoofd leren. Tot nu toe is er veel te veel een beroep gedaan op uit het hoofd leren. Die tijd is voorbij. Oké, en kijken jullie wat er gebeurt. Laat los. Zie je? Laat los. Open is, de brandt er niet, want de stroom kan niet doorlopen. We gaan straks een filmpje laten zien. Vandaag hebben we het gehad over elektriciteit. En elektriciteit, je kan zo'n les, we kunnen een heel simpele lesvoorbereiding maken en dan gaan we het hebben over open en gesloten stroomkringen. Maar het is veel leuker natuurlijk om dingen visueel te maken en ook praktisch te maken. En dat hebben we eigenlijk vandaag toegepast door praktisch bezig te zijn, maar ook door video's te laten zien en ook kleine testjes te maken. Het wordt een actief curriculum. De kinderen moeten actief bezig zijn en samen leren en samen onderzoek doen en samen oplossingen bedenken voor vraagstukken. Yes. En dit is een parallelschakeling. Mag ik hem even vasthouden? Het BESTREAMING-programma is gebaseerd op STEM eigenlijk. En STEM, maar wij hebben in Suriname reading en art erbij gezet en daarom kwam het op STREAM. En het is eigenlijk basic education for science, technology, reading, engineering, art en math for the innovation for the next generation. En dat is BESTREAMING. Het concept, want het is in principe een concept. Het is gebaseerd dus op het STEM-onderwijs. En het is eigenlijk om te zorgen dat er differentiatie komt binnen de klas en ook meer praktisch gericht onderwijs. En hoe doen we dat? Nou, door juist eigenlijk middelen te brengen. Vaak hebben scholen ook niet de middelen nog. En daar zorgen we ervoor en er zullen dus ook streamkits komen binnen de klaslokalen. De BESTREAMING werkt positief bij de leerlingen. De kinderen zijn erg enthousiast, leerkrachten ook. En je merkt dat die kinderen dus in groepen dus, veel meer durven ook en kunnen. Onder component 2, dat is dus infrastructuur, hebben we dus 3 onderdelen. Een van de eerste is namelijk scholeninfrastructuur in kaart brengen in een applicatie. Het is de SIER, het is een applicatie dat door de bank is ontwikkeld en wij krijgen het dus gratis. Het is een methodologie eigenlijk die gebruikt kan worden om je beleid uit te stippelen voor het ministerie om na te gaan van hoe je renoveert en welke scholen moeten uitgebreid worden. Dus eigenlijk een beleidstool. Als tweede hebben we dus dat we scholen gaan renoveren. En in ons specifieke loon nu gaan we wel scholen in het district Brokopondo renoveren. Niet alle scholen. Onze lening is beperkt, dus we gaan onze scholen ook moeten beperken. Dus het is een aantal scholen die we hebben geselecteerd en die zullen dus dan op standaard gebracht worden. En dan niet alleen scholen, we moeten ook aan de lerarenwoningen denken. Er zijn heel wat leraren die naar daar moeten gaan, dus vanuit de stad die naar daar moeten verhuizen. Dus je gaat voor lerarenwoningen moeten zorgen. En het derde en laatste onderdeel van ons infrastructureel component is de bouw van het voor CNSU, dat zijn eigen gebouw krijgen. Waardoor CNSU in staat zal zijn om zijn trainingen in-house te verrichten. Ze krijgen dan hun eigen trainingszaal, hun eigen kantoorruimte. Het wordt dan makkelijker voor hun, maar ook voor hun bezoekers. CNSU is een stichting vanuit het ministerie, waarbij wij dus zorg dragen voor het bijscholen, zeg maar omscholen, herscholen van het personeel in dienst van het ministerie van Onderwijs, Wetenschap en Cultuur. En dat bedoelen we eigenlijk met de upgrading van leerkrachten en bureaupersoneel. We kunnen zeggen dat een nieuw gebouw van belang is, omdat je dus daarmee eigenlijk de mensen die je gaat trainen eigenlijk in die moderne tijd brengt. De moderne facilitering van hoe eigenlijk onderwijs eigenlijk in die 21ste eeuw van toepassing moet zijn.